Bij wie ligt de verantwoordelijkheid om journalisten te beoordelen? En waarom? De samenleving. Ja, dat denk ik ook. Niet eens de baas. Nee. Dus, ik bedoel geen Bouterse baas. Ik bedoel de werkgever, de redacteur, Ja. de journalistenvereniging, de klantenkring, de journalistenkring of wie dan ook. Dus uiteindelijk alleen het volk heeft het recht om ons te beoordelen. En alhoewel. Ja, ik zeg ook, een groot deel ligt bij het volk om te beoordelen, een ander deel bij jezelf en een ander deel misschien ook bij de werkgever en je inner cirkel. Maar ja, soms zie je dat de samenleving niet goed genoeg is geïnformeerd en dan je bepaalde feedback geeft omdat ze de achtergrondinformatie niet kennen of niet weten wat er speelt. Maar ja, toch blijf ik zeggen, de samenleving heeft een grote vinger in de pap. De samenleving bedoel ik niet het individu. Ja. Want je kan loopbaanwedstrijd, atramano loopbaanwedstrijd, maar op uiteindelijk het algemeen beeld. En ik zeg het altijd al, de geschiedenis zal het leren. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.